De sloers bij Iersumasiel is het laatste obstakel dat de visk nimmer mat. Bij de zwemtocht van Dokkum naar de Lauwersmar, troch het wetter van de Sutie. Onderzoekers van Hal Larenstein willen de migratie van de visk op die route in kaart brengen. Dit najaar gaan we bij 40 schieralen, dat zijn de palingen die naar zee trekken voor hun paaimigratie, voorzien van een klein zendertje. Dat zendertje heeft een unieke geluidscode en die zendt hij door het water. En deze onderwatermicrofoons pikken dat signaal op en kunnen zeggen, oh, dat was paling Freek. Die hebben we op 9 oktober gezenderd en die is nu onderweg naar zee. Er liggen intussen al heel wat onderwaterantennes tussen Dokkum en de Lauwersmar. Die vangen het signaal op van de visk, die daarvoor wel een operatie hamat. Een zendertje in de buikholte van de vis. Die heeft een batterij en een speakertje. Die zendt een geluidssignaaltje uit waar de vis zelf niks van merkt. En die zwemt gewoon voorbij een antenne. En dan zonder verder iets op te merken geeft hij dat signaal af. Het onderzoek begint met het volgen van de iel. Takomier moeten ook andere visksoorten een stuurdeke krijgen. En dan is het zien of de visk van het zwierte wetter naar zee komen kan. Komt de vis van de plaats waar we ze uitzetten met een zender, vindt hij zijn weg snel naar Ezumazeil, waar ze uit zouden kunnen trekken. Overleven ze het om door het gemaal te gaan, vinden ze hun weg naar de Waddenzee enzovoort.